Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Dit is de Summer Edition van het Extra Journaal. We hebben voor u het belangrijkste nieuws op een rijtje gezet. Mijn naam is Kim Hendriksen en ik vervang Oscar deze maand. We beginnen met het nieuws dat het eerste burgerhuwelijk tussen een lesbisch paar op Curaçao een feit is. Zaterdag schreef Curaçao geschiedenis met een eerste burgerlijk huwelijk tussen een LGBTQ-koppel. Precies 2 weken na het baanbrekende proces van de Hoge Raad gaven het lesbische koppel Danica en Melinda elkaar het jaarwoord. Een mijlpaal die het resultaat is van jarenlange inzet voor gelijke rechten. Omringd door familie, vrienden, collega's en supporters vierden ze deze historische dag. Hoewel statenlid Rennox Kalmes vorige week Curaçaose burgers nog opriep tot een passieve protestactie, waren er weinig demonstranten bij Kranji. Slechts 3 mensen waren gekomen om te demonstreren en waren in het zwart gekleed. Curaçao is toegetreden tot het Caribische samenwerkingsverband CARICOM. Het eiland is geassocieerd lid. Curaçao trad toe tijdens een ceremonie bij de opening van een top in Grenada, waarbij de leiders van de organisatie aanwezig zijn. CARICOM promoot economische integratie en samenwerking in de Caribische regio. De organisatie telt 15 landen die lid zijn, waaronder Suriname, Jamaica, Haiti en Guyana. Met de toetreding van Curaçao zijn 6 landen geassocieerd lid. Als geassocieerd CARICOM-lid is het voor Curaçao mogelijk om deel te nemen aan vergaderingen en programma's. Ook mag Curaçao participeren in de meeste organen van CARICOM, echter zonder stemrecht. Het vervoer van de nieuwe windturbines begint vandaag richting het Amstelterrein. Vanaf vandaag worden de verschillende onderdelen van 5 nieuwe windmolens vervoerd naar het voormalige Amstelterrein. Dat gebeurt onder politie-escorten. Vooralsnog is de planning dat op dinsdag 6 augustus het transport begint naar Coral Tabak. Dat meldt Aqualectra. Afgelopen vrijdag kwamen de windturbines aan in de Curaçaose haven. Weggebruikers moeten rekening houden met verkeersopstoppingen tussen 9 en 11 uur 's ochtends en tussen 2 en half 5 's middags. Dat is door de weeks. In het weekend zijn de tijden iets anders. Dan worden de onderdelen tussen 6 en 8 uur in de ochtend vervoerd en tussen 2 en 4 uur 's middags. 120 schooltassen uitgedeeld aan kinderen in Soeax. In het weekend heeft kapelaan Norwin Martina van Christian Fellowship Curaçao 120 schooltassen uitgedeeld aan kinderen in Soeax. Vorige week gaf hij tassen aan 50 jongeren van 13 tot 18 jaar bij de marinekazerne Suffisant. Dit weekend werden tassen uitgedeeld aan kinderen van 6 tot 12 jaar. De kapelaan, die een verleden als gewichtheffer heeft, biedt naast de tassen ook educatie- en sportactiviteiten aan. Helaas konden dit jaar door economische redenen minder tassen worden uitgedeeld dan vorig jaar. En 153 studenten zijn via SSC vertrokken richting Nederland voor hun studie. Afgelopen vrijdag zijn 153 beurshouders naar Nederland vertrokken onder begeleiding van SSC-vertegenwoordigers en met SSC-studiebeurzen. Het afscheid was emotioneel. De studenten gaan verder studeren in steden zoals Utrecht, Eindhoven, Rotterdam, Amsterdam en Den Haag. Ze kiezen voor studies als verpleegkundige, geneeskunde, rechten, fine art, journalistiek en international business. Extra wenst hen veel succes en hoopt dat ze met hun opgedane kennis terugkeren om bij te dragen aan Curaçao. We gaan verder met sportnieuws. Het Olympisch avontuur voor Philippe Elhagen is ten einde gekomen tijdens de Olympische Spelen in Parijs. Scherpschutter Philippe Elhagen is er zaterdag niet in geslaagd om zich te kwalificeren voor de finale op de Olympische Spelen. Zijn puntentotaal was goed voor de 33ste plaats. De Curaçaose schutter kwam uit voor Aruba. Elhagen had geen goede start bij de competitie luchtgeweerschieten. In de tweede ronde ging het beter. Elhagen schoot in totaal 554 punten en eindigde op de 33ste plek. De beste 8 schutters gingen naar de finale die zondag plaatsvond. Luchtgeweerschieten is traditioneel de eerste sport waar medailles worden uitgereikt op de Olympische Spelen. De sport is vooral populair bij Aziatische landen en daarmee is het niet verrassend dat bij de heren de Chinees Li Haosheng Olympisch goud behaalde. En dan gaan we even door naar een kortsbreak.
Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën. Een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. Een Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender. Tauro. En dan zijn we bij u terug met internationaal nieuws. We beginnen in Venezuela. Daar claimen zowel Maduro als de oppositie de winst op de presidentsverkiezingen. Afgelopen weekend volgden Venezolanen op Curaçao massaal de presidentsverkiezingen. Verzamelden zich op het Brionplein in een rustige sfeer, met politie aanwezig om de orde te handhaven. De voorlopige uitslag gaf aan dat Nicolás Maduro nipt won met 50,2% van de stemmen, terwijl oppositiekandidaat Edmundo González 44,2% van de stemmen behaalde. De angst voor verkiezingsfraude en mogelijke demonstraties blijft groot, gezien Maduro's verleden van harde onderdrukking van protesten. Venezolanen wereldwijd, waaronder de diaspora op Curaçao, kijken gespannen toe naar de verdere ontwikkelingen. Op Aruba is dit weekend een verkeersdode te betreuren. Dit is de 8e verkeersdode van Aruba van dit jaar. Een 31-jarige man is gisterenmiddag om het leven gekomen bij een verkeersongeluk op Aruba. Het slachtoffer, de Venezolaan Jefferson Carrera Garcia, is dit jaar de 8e verkeersdode. Het ongeval vond plaats op de Weddy Vos Boulevard. De toegesnelde ambulancediensten konden niets meer voor het slachtoffer betekenen. De autoriteiten zijn begonnen aan een onderzoek om de aanleiding van het fatale verkeersongeval te achterhalen. En dan gaan we door naar Bonaire. Daar draagt de politie binnenkort bodycams op hun uniform. Het Korps Politie Caribisch Nederland is bezig met de voorbereidingen om bodycams in te voeren. Deze draagbare camera's registreren beeld en geluid en kunnen helpen om gespannen situaties te deescaleren en politieagenten veiliger te laten voelen. Na een pilot in 2020, waarin 12 bodycams werden getest, wordt nu alles geregeld voor bredere inzet. Bodycams kunnen ook dienen als bewijsmateriaal bij misdrijven en mogelijk misbruik door agenten voorkomen of bewijzen. Het is nog onduidelijk of het gebruik verplicht wordt en hoe dit precies wordt aangepakt op Bonaire. En dat was het weer voor vandaag. Wij zijn er morgen weer en ik hoop u ook. Tot dan!